is een zo ben ik nu eenmaal type. Het type dat zich kenmerkt doordat het zich vastklampt aan zijn gewoontes. Lastig, als je niet kunt luisteren naar wat ze zeggen. Lastiger, dat is dat je er zelf misschien niet door zal hebben. Of ben je echt die luisteraar, een beetje van connecten. Als ik al weet wat jij niet kent, wie of wat is kennis. Geef je een ander wel gelijk wanneer het terecht is. Of ga je telkens in discussie en mis je de stelling. Heb je die blinde vlek ontdekt of zit je te ontkennen? Ik geef je zoveel impressie, te veel om te verwerken. De intellect bestond een week met die zinnige teksten. Of is het pretentieus, presenteer je soms gekte. Ik twijfel vaak aan mezelf, dus vind je me de beste. Hoef er geen aandacht aan te besteden, maar ik bevestig. Gewend om te battelen, touw me psychisch scherp. Ego-trippers raken down to earth als ik een freestyle zet. Doe je uit de hoogte, dan geef ik je hoogtevrees. Geef je een show, watch out, voordat ik overneem. Om je de hoop te geven, positieve flow te geven. Als ik regels zo vertreed, net als de overheid het teven. Onze minister-president heeft gelogen voor even. En leed afgelegd, koos ervoor om hem te breken. Men volgt de voorbeeld door zich minder te herinneren van gisteren. Trippen door de alcohol en middelen. 11-jarige strippen voor een snap. De wereld is echt, hieraan verspilt terwijl je speelt achter je scherm. Lastig hè? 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 Eerst moet het top-down, dan moet het de bottom-up. Dan krijgen we gezamenlijke printers. Dan krijgen we weer brainstormcorners. De trein stopt niet meer op het gepasseerde station. De sfeer is te krom. Tijden van weleer, die komen niet meer. Die tijden zijn om. Opgetrokken rook dwarrelt omhoog richting de zon. Tot de as als stof wederkeert op de grond. Zeg me waarom, doet iedereen zo dom? Doet iedereen zo godvergeten, verheven over het leven? Problemen alom, iedereen heeft moeilijkheden en zit soms aan de grond met zijn kont. Leef intens, want de wens is de vader van de gedachte. Helaas zien we de mens onze aarde verkrachten. Alles staat in de hands, neem de camera uit de handen. Stel hem scherp en besef het even zelf. Het zijn zware lasten die we dragen, net als zware tassen. Generatie jaren 80 gasten lopen achter. Tussen analoog en digitaal tonen geen karakter. Maar de klap die komt het hardst aan nu ze niets verwachten. Zal het ooit nog wat worden? Wordt het Save the Last Dance of toch dansen ten onder? Dansen met Jansen in de Temple of Doom. Met de ranzige after ergens in de afternoon. Er is niets aan te doen en toch laat het me koud. Ik herkende bij mezelf de 5 fases van rouw. Heb inmiddels geaccepteerd, het wordt niet meer als vanouds. Dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Yeah, het wordt niet meer als vanouds. Dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Yeah, het wordt niet meer als vanouds. Dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Lastig hè? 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 Lastig. Lastig. Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Yeah. Het wordt niet meer als vanouds, dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Yeah, het wordt niet meer als vanouds, dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Lastig hè? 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 Wat is het toch? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? De mensen zijn soms zo lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Jezelf zijn is zo lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Yeah, het wordt niet meer als vanouds, dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Yeah, het wordt niet meer als vanouds, dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Big up the cloud mind. Big up naar Red. Big up naar Noorderwien. In een wereld vol verandering is het continu de uitdaging om te zoeken naar de vorst in jezelf. Deze
Deze wereld is jouw thuis. En als je voelt dat er gebrek aan leiderschap heerst, dan is het tijd om nu te zoeken naar de leider in jezelf. Open de ogen en kijk, de koning te rijk. Prinsessen en een koningin, dat is mijn koninkrijk. Zonder pracht en praal, zonder groot paleis. Alles is nice. Alles van waarde, gewoon binnen handbereik. En dat is king shit. En dat besef ik pas op het moment dat ik met mezelf in de clinch lig. In mijn king size zinnen schrijf over wat er van binnen zit. Waar het echt om draait is wat me recht in de ogen kijkt. In het land der blinden is de schelen al koning. En ondanks dat gegeven bleef ik veel te lang koningsprins. Niet altijd gefocust, bleef plakken als post-its. Nu klaar voor de troon en de kroon die bovenop mijn hoofd zit. Naar eer en geweten neem ik de leiding in handen. Een eerlijke leider bekijkt het van meerdere kanten. Treed het volk tegemoet met een open vizier. Niemand hoeft te buigen, dit is koning Willem IV. Geest verruimen, mijn verstand bereidt Mercurius. Ijver in strijd als Julius, kijk wijze van Confucius. Terwijl we collectief zoekende zijn naar hoe het zit, spit ik crème op plekken waar het gevoelig ligt. Bijvoorbeeld groepen leiden, moet erover schrijven. Woordvoerder voor het volk kan er niet over zwijgen. Andere tijden, meer angst in de omgeving. Minder bezig met mentaliteit, meer mentale problemen. Kan me niet langer meer aan toegeven, kan niet langer toekijken, nu moet ik jullie toespreken. Blijf niet langer onzeker met het gevoel leven. Problemen geven kansen, weet dat je ze moet nemen. Net als mijn pa, gast daar bij de jaren 70. Zuinig met elke stuiver, rustig sparen voor verbetering. Dus met het oog op de toekomst weet ik dat ik vooruit kom. Ken mijn kracht, kennis is macht, we leven rijkdom. Borst vooruit, niemand mag staan. Kom vooruit, schreeuw het uitstaan. Borst eruit, iedereen uitstaan. Polier, Quo, Elisabeth Goy, Cloudmind op de beat. Queen Elizabeth. Mijn naam is Polier. Quo aan mijn zijde. Nu of nooit komt eraan. Onze nieuwe plaat. 25 november presenteren we dit op Explore de Noord. Wees daar. Werd in mijn schoot geworpen, zo ben ik groot geworden. Geboren in het westen, comfortabel, comfortzone. Hoefde niet te knokken, altijd eten op het bord. Goed belegde boterhammen, ik ben niet... Niet bekend met honger. Dacht alles al te weten, deed de HAVO op mijn sloffen. Maar had geen idee van wie ik was of wat ik wilde worden. Alles goed geregeld, dik in orde, onder controle. Pakken privileges, papa dokter de colleges voor me. Jaren later ontdekte ik, met alleen talenten red je er niet, zo gaat het hem niet worden. Alles draait om werkethiek en om energie naar voren. Kompas op het noorden, met de borst vooruit klim ik uit die hoge toren. Stemmen in mijn hoofd, echo's uit het verleden. Voor lange tijd verdoofd, maar ze blijven aanwezig. Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent zichzelf? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent zichzelf? Wie kent de bron?
telkens teleurgesteld als ik presteer onder mijn vermogen. Weten dat het altijd beter kan dan dat ik blijf vertonen. Blijf op die helling lopen, ga weer over grenzen. Voor mijn omgeving overduidelijk dat ik overwerkte. Ongezonde gewoonten, zonder ogen oog te komen met de feiten. Elke jonker die spookte was een reden voor ontspanning. Steeds kon ik ontsnappen aan het gevoel van overspanning tot de plotseling iets knapte. Fuck het denken van zwart, het is never acceptabel. Hoezo? Lager dan een 10 als ik het kan behalen. Ik was de slimste van de klas, geen reden om te falen. Nu volg ik de les dat ik mag leren door fouten te maken. Stemmen in mijn hoofd, echo's uit het verleden. Voor lange tijd verdoofd, maar ze blijven aanwezig. Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent zichzelf? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent zichzelf? Wie kent de bron? Stemmen in mijn hoofd, echo's uit het verleden. Voor lange tijd verdoofd, maar ze blijven aanwezig. Stemmen in mijn hoofd, echo's uit het verleden. Voor lange tijd verdoofd, maar ze blijven aanwezig. Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent zichzelf? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent zichzelf? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent zichzelf? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent zichzelf? Wie kent de bron? Big up naar Cloudmind, de producer van het album Nu of Nooit. Big up naar Red voor al zijn adviezen. En big up naar Willem Waldpiek, Noorderwien voor onze kans hier.